3, 2, 1, 0. Met een feestelijke ontbleting van de nieuwe namen sleert CBS de Oorrin in Twiesel een periode van verbouwen aan. Van nu aan hiet de squalle Bennencentrum Twiesel. Het is prachtig. Het is elke dag weer een feestje om je te maken werkje. Maar het is gewoon fijn. Dus onderwijs komt ook gewoon nog beter tot zijn rocht. En dit is net alleen nog min. Het is echt een uze squallen. Iedereen zit hier achter. En je zegt net, het is een idee, maar we zullen ook in de praktijk waarom komen. En dat is gewoon heel belangrijk. En heel fijn werkje. Ook de band binnen wie is maar het resultaat. Al binnen veroringen soms echt wat verwarrend. Ik ben er blij mee. Alleen, ik vond de vorige naam wel mooier. Ja, waarom vond je die mooier dan? Ja, omdat dit in het Fries is en we matten op deze squallen Nederlands praten. De meubels, de vloer, de lokalen. Alles is nij, dus dat vind ik wel mooi aan vorige squallen. Nou zit de dokter in de hoek, in de poppenhoek. Oh, dus wat eerst de poppenhoek weer, dus zit nou de dokter. Ja. Nou, ik vind het wel mooi, want nu is het veel meer modern. En dat vind ik wel mooier dan, zeg maar, oud. Want toen zitten er allerlei basten in de vlier en kan er allerlei, als we dan wetter lieten vallen, een drukke wetter, dan kan dat tussen onder de vlier en dan kan er een hele grote wetterbubbel. Zoals Hendrik al zei, wie de verbouwing wel nodig. Want het oude gebouw kon nevens de baan wel een opknapbeurt broeken. De groen die weer best wel vies. En er zitten sommige stukken dat weer gewoon, weer gewoon tegel en zo kapot. Wie wil heel veel best nog net mooi. Wie de wc's die wien helemaal oranje, dat zeggen net mooi uit. En nou sta je wel mooi naai. Ja. Maar om zo vier te komen, ziet de baan goed een ier in een verbouwing. En daar hier de ene meer les van als de oren. Ik onder het lezen en onder het werkje. Dan kon ik me soms niet concentreren, want dan waren ze op het dak bezig of ze waren in de squallen weer ontboren. Nou, dat weer wel een irritant kloot, dus ik kon me net concentreren. Ik had er eigenlijk net veel les van gehad, want we hier elke keer die koptelefoon en dan kon ze hem gewoon opzetten wanneer ze het woorden dwaan. Bouwbedrijf Wijngaarden stemt er steeds maar mee aan van dit zit nou op een planning. En dan dient het vooral in de vakanties. Dus in de crisis wie een heel groot stuk gerealiseerd. Maar ik in de meivakantie met 2 weken. Dus ja, dat wie heel fijn. En tussendoor, dan aanstemmen we ook om. Want de squallen wie wel in praktijk. Heer, dat ging gewoon trouw.